jaloerse artiest. Ja, ja. Dan kijk ik altijd of Nederlandse artiesten misschien wel eens jaloers zijn op een andere artiest. Ja, het zijn bekend net mensen af en toe, die artiesten. Hallo, spreken wij met een jaloerse artiest? En super jaloers. Nick. Alles en iedereen. Nick, ja. Van de After Party. Hey. Hey. Hallo, Nick. Hallo, goedemiddag. Hallo, goedemiddag. We zijn heel benieuwd, want ja, ik kan jou, je bent altijd heel moeilijk te peilen. Dus ik ben heel benieuwd waar jij dan weer jaloers op bent. Ja, weet ik niet zo goed. Wat zou het zijn? Ik had ook wel echt een heel lijstje gemaakt van verschillende artiesten waar ik dan op bepaalde aspecten echt jaloers op ben. Maar uiteindelijk ben ik toch terechtgekomen bij een band die gewoon echt, naar mijn mening, de beste popliedjes wat geschreven heeft aller tijden. En dat is Belle & Sebastian uit Schotland. Nou, dat had ik dus helemaal niet achter je gezocht als oppervlakkige luisteraar. Want ik van Belle & Sebastian ken ik dan van die hele zoete popliedjes. Mm-hmm. Maar bijvoorbeeld in het liedje wat jij nu aan ons wil laten horen, Get Me Away From Here, I'm Dying. Wil je laten zien dat die teksten zoveel sterker zijn dan ik had gedacht? Ja, dit nummer is naar mijn mening sowieso een van de allermooiste popnummers ooit gemaakt. Wat mij heel erg aanspreekt aan dit nummer is wat ik de laatste tijd heb met moderne indie muziek, zal ik maar zeggen. Mumford & Sons, Dotan en zo, is dat hele grootste, melancholische. en vooral vaak het gevoel met de trommels en dat spreekt mij persoonlijk echt niet aan. Die melancholie vind ik een beetje nep. En wat bij Belle & Sebastian dan wel weer heel erg goed naar voren komt. En dat is in muziek? Ja. En dat is dat een beetje het kleine en breekbare ervan. En waar merk je dat in? Is dat geen gebruik van grootse trommels? Sowieso in de teksten. Ik was net voor de lol even, niet dat ik Dotan nu helemaal kapot wil gaan maken, maar ik was even de tekst van Home van Dotan terug aan het lezen. Dat gaat dan over langs de vuren rennen en vuren aansteken en zo. En ik wil niet zeggen dat niks betekent, maar ik heb ook niet echt interesse erachter gekomen waarom Dotan een rivier langs een trein is. En bij Belle & Sebastian, dit nummer, de tekst ervan, gaat over een tijd, een periode van de zanger, dat hij was heel erg ziek vroeger en hij kon niet veel anders doen dan een beetje in bussen rondrijden. En het nummer is geschreven echt vanuit zijn oogpunt. Dat was echt plaats en tijd gebonden, want hij reed toen in bussen rond in heel triest Glasgow in Schotland en het regende. En dan, als je zoiets weet, dan kun je zijn tekst van zijn nummer ook heel goed plaatsen. En zonder gebruik van grootse woorden, zoals river en home. Fire. Fire, ja. Heel veel fire hoor je de laatste tijd. Echt, let maar eens op. Echt, iedereen zingt over fire. Yo, ik ben ook best wel fan van vuur, maar ik ben er niet dagelijks mee bezig. Maar fire vind je een soort van nep-emotie, een soort... Nee, dat is makkelijk. Het is sowieso alle elementen roept meteen water, fire, wind. Ja, dat roept wel iets op. Maar als je nergens een context plaatst, dan betekent het voor mij geruk. Want er komt vuur uit mijn fornuis. Ja, dan maak ik dan een eier op 's morgens en dan heb ik het ook al mee gehad. Maar hij zingt letterlijk over een tweede couplet dat hij een verhaal aan het lezen is over een jongen die dan het einde verliest. En in het verhaal, hij verliest. En dan begint hij over te janken. Ik bedoel, dat is zo simpel, maar hij brengt het zo goed. Ja, dat vind ik in ieder geval een stuk indrukwekkender als, langs een rivier rennen of vuur. Nick van de After Party. We gaan luisteren naar Belle & Sebastian met het nummer Get Me Away From Here, I'm Dying. Thanks! Ja, graag gedaan. Dan zijn we nog helemaal vergeten te zeggen dat de akkoordenprogressie in 15 verschillende nummers zit. Ja, natuurlijk, zijn we vergeten. Nee, daar hebben we geen tijd voor. Heb je het zelf wel eens gebruikt dan, dat akkoordenprogressie? Een nummer? Ik denk dat wij wel eens elementen hebben gebruikt. Niet zo helemaal deze akkoordenprogressie. Maar dat komt gewoon omdat elke keer als je die speelt of gebruikt, klinkt zo vreks mooi. Dat is een Belle & Sebastian. Song to set me free. Nobody writes them like they used to, so it may as well be me. Here am I now after hours. Here am I now on a bus. Think of it this way, you could either be successful or be us. With our winning smiles and our hands, with our catchy tunes or words. Now we're photogenic, you know. We don't stand a chance.